na zomer heb je eigenlijk niet zo snel het idee om een hanging basket te maken. Maar eigenlijk kan dat heel erg goed. Er zijn er ook hele geschikte planten om voor te gebruiken. Nou, ik heb hier al een basis gepakt. Eigenlijk traditioneel, dat vind ik altijd heel mooi om mee te werken. Omdat het een mooie natuurlijke uitstraling heeft. Daarnaast heb ik gekeken, wat bloeit er allemaal zo in het najaar? Wat past dan goed? Nou, dan kom je bijvoorbeeld heugraas tegen. Die doen het heel mooi, ook met die bladstructuur. Wat op dit moment mooi bloeit, zijn natuurlijk de asters. Daar heb je verschillende soortjes in. Dat is ook heel mooi om te gebruiken. Heide doet het ook heel goed, ook in een hanging basket. En ik vind grassen vind ik zelf ook altijd wel heel erg mooi. Dat is een beetje wat ik wil gaan doen. En daarnaast ga ik dadelijk ook wat extra kleur toevoegen, maar doe ik op een speciale manier. Wat ik vaak ook van mensen hoor is, als ze nou zo'n hanging basket hebben, hoe moet ik dan water geven? Nou, een kleine tip is bijvoorbeeld om zo'n klein plastic flesje te gebruiken. Wat ik ga doen is, ik ga een soort van reservoir maken, of een schenktuitje eigenlijk, in jouw hanging basket. Nou, wat ik doe is, ik snij de onderkant eraf. Op deze manier. Dan haak ik het dopje eraf. En deze komt in het midden, zo, van die hanging basket te staan. Als namelijk de planten erin zitten, is dit de plek waar ik water geef. Dan zie je ook gelijk dat het water mooi in het geheel blijft, in het midden wordt verdeeld. En het is makkelijker om te schenken. Nou, heel simpel trucje, maar daarmee maakt het wel makkelijker om water te geven. Nou, tijd om te gaan planten. Als ik ga planten, dan doe ik het altijd wel op een bepaalde manier. Ik zorg altijd dat de planten schuin in die bak komen te staan, dus niet recht. Als ik hem wat schuiner zet, dan zie je dat er veel meer gelijk verbinding komt. En dat het lijkt alsof het een oudere bak is die al meer vergroeid is. Dat is de heide. En zo ga ik gewoon verder kijken, wat vind ik nog meer leuk. Een van mijn favorieten is de Mulbeckia. En je ziet er gelijk wat er gebeurt. Het gaat gelijk al over die rand heen hangen. Nou, dan komt er wat kleur bij. Dan wil ik in het midden de asters nog heel even doen. Dan heb ik de heugera iets schuin erin planten. Op deze manier. Dat gaat goed. Zo. En ik ben zelf groot fan van grassen. Ik zie ze ook overal terugkomen. Chelsea Flower Show, het tuinidee. Overal komen ze terug, die grassen, in de tuinen. Nou, tegenwoordig heb je ze ook in een kleinere pot. Die zijn natuurlijk ideaal om een combinatie te maken in zo'n hanging basket als deze. En daar heb ik hier nog mooi een plekje voor. Dan heb ik aan deze kant heel veel kleur. En aan deze kant mis ik eigenlijk nog wat kleur. Nou, dat gaan we oplossen. Ik gebruik heel eventjes hier het lege potje om de hanging basket op te zetten. Dan staat hij wat steviger. Want wat ik ga doen is, ik ga nog wat met zijde werken. Ik ga hem zo vormen dat je denkt van, nou, zo vind ik hem eigenlijk wel mooi in het geheel passen. Dan wil ik aan de zijkant nog iets van varen hebben. Dan heb ik hier zo'n zijde varen. Maar op deze manier maak je wel net even wat meer kleur in een plantenbak, als er misschien wat minder kleur is te vinden in een tuincentrum. En wat ik net al zei, de heide, die bloeit nog niet zo heel erg rijkelijk, maar ik wil wel nu wat meer kleur hebben. En dan doen we iets wat ik eigenlijk een paar jaar terug mee ben begonnen, maar nog steeds heel erg populair is en het ook heel makkelijk maakt. Ik gebruik zijde bloemen. Door hem dicht bij het hout te plaatsen, dan lijkt het veel natuurlijker. En het leuke is, zo heb je echt heel erg lang plezier van zo'n hanging basket. De kleurencombinaties komen heel mooi bij elkaar overeen. Nou, wat heb ik nou gedaan? Heel eenvoudig, een najaars hanging basket gemaakt. Heel mooi op kleur. Zijde bloemen erbij voor extra kleuren. En als ik hem water ga geven, hier zit dat trucje, dat kleine flesje, mooi weggewerkt. Dus het water geven doe ik hier bovenin. Ah, je bent klaar? Nou, laat het najaar maar komen.